wie een groot verschil. Juster en Joet. Juster dat wiertewaar, dat killewaar, die lege temperaturen, het regenwetter van de morgen waar er op plakken meer dan 15 mm uittappen. En Joet, hier ik de zinnen erbij. Ik zou even boeten staan. Ja, en dan liep het mij niet, maar dat is het nog net helemaal. We moeten nog een paar dagen wachten. Joen en vannacht eerst nog opklarings, maar staat er gewoon schoten loft dicht. Dus vannacht een beroende loft. Misschien valt de letter zelfs wat hele lichte ruim uit. En de temperaturen 2 graden. En de wind krimpend zuidwest-west. En die zal matig wezen, letter in het kust- en waardgebied vrij krachtig. Morgen bewolking, dat kan ik wat wezen. En dan kan dus even wat lichter uitvallen. Ik denk dat de zin het zwier had en er net onder te pas komt. Temperaturen, 9 of 10 graden. Wel al hege temperaturen voor deze tijd van dier. En de wind die zal morgen matig onkrachtig wezen. En komt nog altijd uit west en zuidwest. Waar zie ik het meer en meer het noordwesten op. En dan gaan we terug naar het verhaal van het weekend. Het vooruitzicht op sneeuw. Een dag met bewolking, misschien nog een beetje rein, een spatje wetter in de maandtijd, maar in de midden nog even wat zinnen, vooral in het waardgebied. Temperatuur, 11 graden. En 11 graden ik op sneeuw en 11 graden ik op manje, maar dat binnen temperaturen die te heeg binnen, die passen bij de maandtijd. En de zinnen is erbij, dat is ik noffelijk. En op plakken kind zelfs 12 of 13 graden worden. Nee, dat ligt het schoon. En dat zit op deze maandje, denk ik nog wel even terug. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.